Na jaren het Waskemar, weer een kroeg. Midden in het dorp is de herberg hier opgegaan. Bijzonder, je kan er geen alcohol krijgen. Nou, we schenken hier in de herberg alcoholvrij bier. We hebben 3 soorten. Dat is ik al heel uniek. En dat doen we omdat we ons onderscheiden willen van de rest. En dit is een ontmoetingscentrum en we vinden net dat alcohol daar per se van nodig is. We hebben hier een heel mooi dorpshuis in het dorp. En die bij jongens hier, maar wij willen graag wat daar hier. Nou, we zijn van nou, dan willen ik proberen onderscheid te maken tussen alcohol en alcoholvrij. En dat is een van de dingen dat we dan, als ze alcohol willen, dat ze dan in het dorpshuis gaan. Want we willen eigenlijk geen concurrent van hen wezen. Waskemar is een dorp maar goed 800 inwoners. Het dorp heeft geen bakker, geen slachter en ook geen winkels. En er weer bot verlet van een moetingsplak. Een groep inwoners heeft daarom de herberg gekocht. Nou, we hebben advertenties gezet in de Waskemaren en in de Halderwikster in de Stellingwerf. Dat mensen ons geld lenen wonen zijn 2% rente. En het grote voordeel op het moment is dat de banken dus zonder geen rente houden en bij ons krijgen ze 2%. En zo hebben we dus wel een totaalbedrag gekregen van, mij kwam er wel van €250.000. Onvuld maar subsidies van de gemeente en de provincie is de herberg opknapt. En nu zullen ze aan 30 vrijwilligers de kroeg runnen. Nou, uit de Warp, uit Halderwikwijk, die dus is van, nou jongens, dit vind ik zo'n mooi idee. En mensen die geen vrouwen die thuis binnen of die al mijn pensioen binnen. Maar ik jeugd. Ik zou zo zeggen, probeer maar eens.